Het was het hoofdpijndossier voor de provincie Utrecht, de Uithoflijn. VVD-gedeputeerde Jacqueline Verbeek moest het veld ruimen en haar opvolger had het er ook maar lastig mee. De spanningen tussen college en staten liepen op tot ongekende hoogte, zag ook de huidige fractievoorzitter van de VVD. Nou ja, er waren natuurlijk heel veel tegenvallers in het dossier rondom de Uithoflijn. En wat een beetje dwars zat, was dat de provinciale staten vaak pas heel laat op de hoogte waren van die tegenvallers. En eigenlijk onvoldoende in staat waren om te sturen. Huib van Essen, 2 jaar geleden nog statenlid, nu als provinciebestuurder aan de knoppen. En hij beloofde beterschap. Het moest allemaal anders. Voortaan zouden de staten beter weten waar het college mee bezig is. Het is wel zo dat wij met elkaar echt wel proberen en ook ons dagelijks ervoor inzetten om die verbinding te zoeken. Dus ik probeer ook zelf actief contact te leggen met alle partijen in de staten, maar ook bijvoorbeeld met de buitenwereld. Van Schie vindt dat de omgang tussen college en staten al beter is. Maar er gaat ook nog veel mis, zoals bij de aanvraag voor het groeifonds. Daarbij vroeg Utrecht 2 miljard euro aan het Rijk voor, jawel, nieuwe tramlijnen en treinstations. Maar de VVD, die nu in de oppositiebankje zit, voelde zich gepasseerd. En nu blijkt achteraf dat het ook gewoon een hele slechte aanvraag was. En dan denk ik van ja, het is toch jammer dat je zo'n moment niet aangrijpt om ook die dialoog met de staten als geheel aan te gaan. En dus de oppositiepartijen ook de kans te geven om met goede ideeën te komen, een inbreng te hebben in elk geval. Uiteindelijk ook daarvoor geldt dat de kaders wel degelijk ook door provinciale staten gesteld zijn. Dus daarbinnen hebben wij ook als college geopereerd. Maar ik snap het gevoel van, hey, hoe loopt dit? Van Schie hoopt dat hij de komende jaren wat vaker mag meepraten over grote besluiten van de provincie. Zodat de verhoudingen nooit meer zo verziekt raken als toen bij het Uithofdebakel.